ik ben Nienke van verfvirus.nl. De laatste jaren ben ik vaak in Portugal te vinden. En geniet dan van de natuur en alle mooie kleine huisjes. Of ruïnes, dat mag ook. Voor mij was dat de inspiratiebron voor een serie werken met kleine dorpjes onder de kliffen, in de rotsen, in een babbel, een beetje dromen en onder klif. Die zien jullie in de serie Sanzoada 1, 2, 3 en 4 van Color Minds.